Het kabinet komt weer aan het geld voor de lelieline. Juist de tweede keer het zo graag oorsvoer. Nou, ik vond het echt wel een handjeklap van de bovenste plank. Ik ben daar ook niet positief over dat ze dit op deze manier hebben gedaan. De PVV, NSC, VVD en BBB hebben besloten hoe ze het geld verdelen willen. En daarbij wordt een part van het geld dat voor de lelieline kleert zit, broekt voor orenprojecten. En daar is net Elsen hier in het noorden blij mee. Ik ben zeker net blij, we zijn ontstemd. Er gaat haast 400 euro naar een bredere sluis bij de Oorsluitdijk. Er gaat haast 2 miljard euro naar een orenspoorlijne. De Neder-Saxenlijn, die van Veendam naar Emmen in mag. Dan is dat geld dus net van Friesland. Het geld is echt nog eens uit de lelieline. Wij weten alle jaar, wij staan van de lelieline om dat verder te brengen als provincie Friesland. En nu krijgen we een sigaar uit eigen dozen. Het geld voor deze projecten komt uit een pot van haast 3,5 miljard euro die het kleerst die voor de lelieline. Maar het is net voor ten dadelijk de eind van de lelieline. Want de BBB had zijn dat ze in orenpotjes sjenbollen wetsen het geld weer bij kunnen. En wat er nu gebeurt is dat de bank gewoon beroofd wordt. Dat er wordt gezegd, het vorige kabinet heeft geld gespaard voor de lelielijn. Die is voor Noord-Nederland van een enorm belang. En daar halen we het geld maar even weg. En dat is dus voor een vitaal project voor Noord-Nederland een enorme dreun. Wat dit nou betekent voor de toekomst van de lelieline weten we net, maar het lijkt erop dat het weer even opscoot wordt. Wat vies je er nou van? Laat het even weten in de comments.